Doordracht wie van de middag op de kazerne in Havelte. Dat badde maar een soort ceremonieel. Je houdt de oud-commandant Paul van der Touw de vlag oer zijn opvolger. Dat doet er maar pien in het het. Hoe waren die 3 jaar? Die waren fantastisch. Ik had het op geen andere plek willen doen dan bij het 44e Panzerinfanteriebataljon. Zijn opvolger Bert Stam wil graag onder slag. Ik zie de toekomst heel positief. Ik mag weer in dit bataljon werken. Ik heb al 2 keer in dit bataljon gewerkt. En het bataljon bestaat voor bijna 50% uit mensen uit Friesland. En ik vind het fantastisch om met deze mensen, met dit bataljon te werken. Hij krijgt voor een zwiere taak. Het bataljon tar hier op een nieuwe missie in Afghanistan. Ja, maar dat is het mooie van dit bataljon. Wij zijn nuchter, wij zijn degene die staan voor onze zaak en wij proberen het altijd weer op een goede wijze weg te zetten. Wij gaan onze opdrachten uitvoeren. En soms zijn de middelen even wat minder, maar wij zetten ons daar overheen en wij gaan onze opdrachten uitvoeren de komende tijd.